1, 2, 3, 4. Voor mij is het een uitdaging omdat ik drum met één arm. Dat komt omdat ik 10 weken te vroeg geboren ben. Daardoor heb ik een hersenbloeding opgelopen. En die hersenbloeding heeft ervoor gezorgd dat ik een halfzijdige verlamming in mijn lichaam heb. Nou, ik heb zoiets van, een beperking hoeft geen beperking te zijn. Ik hoor heel veel om me heen van mensen die iets heel graag willen, maar het denken niet te kunnen, omdat ze iets mankeren, of lichamelijk of geestelijk. Ja, en daar wil ik toch heel graag het tegendeel van bewijzen. En mijn credo is altijd, zonder strijd geen overwinning. Dus ik heb er toch een weg in proberen te vinden. Dus toen ben ik op onderzoek uitgegaan. Zijn er misschien meer drummers die hetzelfde hebben? En toen kwam ik op de drummer Rick Allen van de Engelse band Def Leppard. En die heeft helemaal geen linkerarm. Dus die doet het sowieso al met één arm. En hij is daar wereldberoemd mee geworden. Dus ja, dat heeft iets in mij getriggerd. Dat ik dacht van ja, weet je, als hij het kan, dan kan ik het ook. Nou ja, weet je, omdat ik in mijn hersenen kon ik bepaalde dingen niet uit elkaar houden. Dus ik deed gewoon, simpel, zonder al deze poespas gewoon. En zo probeerde ik dat steeds uit te bouwen. Maar ja, het bleef basic. Totdat ik ontdekte dat er een conservatorium/popacademie in Leeuwarden zat. En toen dacht ik van, hé, dit is mijn kans om beter te worden. Dus toen heb ik daar een auditie gedaan. Ja, 6 jaar later studeerde ik daar af. Is dan nou ook alle ritmes spelen? Nou, ik denk niet alles, maar met mijn eigen mindset denk ik dat natuurlijk wel dat ik het kan. Maar dat is natuurlijk oefenen en daar je eigen weg in vinden, omdat ik natuurlijk ook maar 1 stok heb. Ik denk dat het een gedeelte met hoe ik ter wereld gekomen ben. En natuurlijk heel vroeg, als een hele kleine baby met een hersenbloeding. Maar ik heb het toch gered, dus er zat al wel iets van een strijdersmentaliteit in. En ik ben gewoon door de opvoeding van mijn ouders, die wilden eigenlijk altijd het beste voor mij. En die pushten mij ook tot mijn grenzen om zoveel mogelijk uit mezelf te halen. Dus ik denk dat het een stukje karakter, maar ook een stukje opvoeding is geweest. Het drummen op zich gaat natuurlijk heel goed. Ik ben wekelijks hier in deze prachtige studio ben ik mijn covers aan het opnemen. Dus als ik een nummer tof vind, ga ik hem instuderen en dan ga ik er een cover van maken. En zet ik die op sociale media. Ja, mijn dromen in de muziek zijn eindeloos. Ik zou heel graag workshops willen geven of optreden voor grote groepen mensen. Gewoon alles wat je ooit op tv ziet. Die mensen, bands, grote zalen, hordes enthousiaste fans. Ja, dat lijkt me echt eens tof om dat mee te maken. Dus ik denk groot, ik droom groot. En nou hoop ik dat het resultaat ook eens een keer groot gaat zijn.